Jan van der Meer begon manje aan de pelgrimstocht. Van Moddergat naar Appelskeerkuieren in 2 weken voor het goede doel. Een mooie tocht die het ook uitdagingen met hem meebrengt. Nou, nee, ik vind het nog steeds wel zwaar. Hè? Ik ben net een beweger. Hè? Ik heb een allergie voor alles wat bewegen maakt. Dus dan is dat wel een omschakeling. Ja, en ik dacht van de morgen eerst, hoe komt dit? Maar ook één keer weer in is goed. Dus we zetten maar troon aan. Voor het goede doel, hè? Het doel van Jan wie om €6.000 op te heljen. Maar dat behelpt er dubbel en dwes. Het zit nu op 24.000 wat. En er zijn nog 3.000 donaties daar zijn. Dus we zitten inmiddels al over de 27.000. En mij wat er nog meer komt, verwacht ik op het 30 uit te komen. De volgende stop wie bij de basisscholen in Ie. Werd de band een mooi ontvangstcadeau voor Jan hien. Ik kom oorspronkelijk uit de Waarden, dat kan me wel jaren. Ik ben net een klein man, maar ik ben na mijn trouwen naar Ie gegaan. En mijn vrouw en ik komen bij uit een ongelovig nest. Wij zijn net mijn geloof teruggebracht. Maar ik ben niet naar Ie ter geloof kwam. Dus dat is eigenlijk wel heel bijzonder. En ik ben ook gedoopt in het kerk in Ie als volwassene, in 1997. Dus ja, Ie, ik ga er achter je wennen. Dus Ie, ik wil wat mee. Jan, zet hem op, wij staan achter jou. De kinderen van de vuur zingen samen sterk en trouw. Een cheque gaat voor €280. Alderaars, De zending gaan we opsparen. alderaars. Maak hem even omheen gaan, hè? Dan 280. Geweldig. Als je dit de tweede dag, je mag er volgens mij tot 2 november uit mijn hollen. Dat is nog best een poos. Ja, dat is nou best een poos. Maar we doen het met de dag. En wat morgen komt, komt morgen. Nou is nou.